Van Jesper Hermie. Jesper Hermie, proficiat uit die succesvolle stal van Tommelbel Cycling Team. De bronzen medaille voor Jesper Hermie. De man uit de knap uit Zielegem-Zet. Dus heeft een schitterende wedstrijd afgelopen. Op de tweede plaats uitstekend uit het verre Waasland. Uw applaus voor Matti Dien. Matti Dien, proficiat Matti. Hij doet al de zilveren medaille. En dan hebben we tot slot op het hoogste celletje de hoogste de nieuwe nationale kampioen bij de Kids A. Uw applaus voor Thibaut de Barenaker. Thibaut de Barenaker uit Rotterdam, aangesloten onder ons parken. Hij pakt hier de nationale titel bij de Kids A naar een ware demonstratietocht. En we gaan hem ook vieren met de hymne die hem toekomt. Oh ja, tuurlijk. Vingers in de neus en dat is Oké. Ja, nou dat is het. Ik sta op. Je moet maar denken aan de schoenen die delen. Het is vaak uit dat niet Nee, de kids zijn